Bonjour, goedemorgen. Je vous remercie tous de l'intérêt que vous portez au sujet qui va être abordé aujourd'hui, à savoir le rôle du pharmacien dans les soins de santé. Et nous avons choisi, pour aborder ce sujet, de faire appel à des duos médecins-pharmaciens pour nous exposer leur point de vue, car nous estimons que la collaboration entre le corps médical et le corps pharmaceutique est extrêmement importante dans ce sujet. Voilà. Alors avant de céder la parole à ces duos, nous allons demander à une juriste de nous donner un aspect juridique sur la législation en vigueur à l'heure actuelle dans le domaine pharmaceutique. Et donc, je vais donner la parole à Nancy Mas. Alors, Nancy Mas est licenciée en droit de la KUL, avocate au barreau de Bruxelles depuis 1993. Ses matières principales étant le droit pharmaceutique, le droit des responsabilités et le droit disciplinaire. Elle a travaillé pendant 4 ans en tant que juriste auprès du Conseil national de l'ordre des pharmaciens, précisément pendant la période de réforme de la législation pour les pharmaciens d'officine, finalisée en 2009. Actuellement, elle enseigne le droit pharmaceutique et la déontologie à la faculté de pharmacie de la VUB. Goedemorgen iedereen, bonjour à tous. Merci beaucoup Madame Fontaine de cette introduction. Je remercie également l'Académie de m'avoir invité pour vous donner une introduction sur la législation actuelle concernant ce rôle du pharmacien dans les soins de santé. On m'a demandé d'alterner le néerlandais et le français, ce que je vais essayer dans les limites de mes capacités, bien évidemment. À chaque fois que je parle en français, le slide sera en néerlandais et vice-versa. De farmaceutische wetgeving en de rol van de apotheker in de ogen van de wetgever uiteenzetten in 10 minuten, dat is natuurlijk een onbegonnen zaak. Dus ik heb mij eigenlijk gebaseerd op het programma van dit symposium. En ik vergeet al verder te duwen. Of werkt het niet? Voilà. Dus dat is al een begonnen taak. Dus ik heb me eigenlijk gebaseerd op het programma om daar de kernwoorden uit te halen. En die 2 kernwoorden, dat zijn duidelijk de farmaceutische zorg en de multidisciplinaire samenwerking. En we gaan dan daar eens even kijken wat de wetgever daarover heeft gesteld. Si on parle de ces 2 mots-clés, soins pharmaceutiques et multidisciplinarité, il est clair que dans la législation, on trouve bien évidemment des aspects bien importants, aussi bien pour le pharmacien d'officine que pour le pharmacien hospitalier. Pour l'officine ouverte au public, on a sans doute une réglementation qui vraiment met l'accent bien fort sur les soins pharmaceutiques. Nous avons l'arrêté royal du 21 janvier 2009 et il y a le guide des bonnes pratiques pharmaceutiques officinales. On dit un guide, on a l'impression que bon, ça nous donne quelques explications, mais ce guide a bien force de loi. Ça vaut la même chose que tous les articles dans l'arrêté royal même, parce que le respect de ce guide est obligatoire, est rendu obligatoire par l'article 3 de l'arrêté même. Als we dan gaan kijken naar de ziekenhuisapotheek, en als ik daar de woorden farmaceutische zorg en multidisciplinaire samenwerking ga bekijken in de wetgeving, dan denk ik in de eerste plaats aan het Koninklijk Besluit van 19 oktober 1978 betreffende de organisatie van de officines in de verzorgingsinrichtingen. En dan lezen we daar dat de ziekenhuisapotheker eigenlijk gehouden is om dezelfde wetgeving en dezelfde voorschriften te gaan respecteren als de officina-apotheker, tenzij er andersluidende bepalingen zijn voor hem. Dus de gids die ik daarnet ter sprake bracht, denk ik, geeft ook heel wat mogelijkheden, verplichtingen misschien ook, maar alleszins mogelijkheden aan die ziekenhuisapotheker als het over samenwerking en farmaceutische zorg gaat. Ook is natuurlijk relevant het Koninklijk Besluit van 4 maart 1991, waar de normen voor erkenning van de ziekenhuisapotheek zijn ingeschreven.
Il y a également une réglementation très importante qui vaut pas seulement pour les pharmaciens, mais pour tous les professionnels des soins de santé. Et on parle alors de l'arrêté royal 78 qui maintenant a été repris dans la loi coordonnée du 10 mai 2015 et où on va trouver une définition de ce que c'est les soins pharmaceutiques selon notre législateur. Et je crois que je dois vous parler quand même aussi de la loi du 22 août 2002 relative aux droits du patient, puisque le législateur a donné le droit aux patients à une concertation pluridisciplinaire. Donc, s'il y a un droit pour le patient, c'est bien également, évidemment, une obligation pour les professionnels de la santé. De definitie van de farmaceutische zorg zoals die wetgever het heeft voorgeschreven, denk ik dat toch wel interessant is om u even te citeren. De farmaceutische handelingen in de uitoefening van de functie van apotheker in zaken de verstrekking van farmaceutische zorg omvatten de verantwoorde aflevering van voorgeschreven geneesmiddelen of van geneesmiddelen die zonder voorschrift kunnen afgeleverd worden, met het oog op, in overleg met andere zorgverstrekkers en de patiënt, dus met het oog op het bereiken van algemene gezondheidsdoelstellingen, zoals het voorkomen, het identificeren en het oplossen van problemen verbonden aan het geneesmiddelengebruik. De farmaceutische zorg is erop gericht om op een continue wijze het gebruik van geneesmiddelen te verbeteren en de levenskwaliteit van de patiënt te bewaren of te verbeteren. Het interprofessioneel overleg omvat onder meer het eventuele doorverwijzen naar een arts en het informeren van de behandelende arts. Si on parle de la concertation pluridisciplinaire, une fois de plus, je souligne que c'est bien le patient qui a le droit à cette concertation pluridisciplinaire. Et ça se trouve dans l'article 4 de la loi sur les droits du patient qui est cité. Gaan we dan eens even meer inzoomen op de officina-apotheker. Dan zitten we volledig in het Koninklijk Besluit van 2009 dat eigenlijk 2 zorgniveaus gaat onderscheiden. Dat is dus de basisfarmaceutische zorg en de voortgezette farmaceutische zorg. De beide begrippen worden zeer uitvoerig beschreven in die fameuze gids voor goede officinale praktijken, die dus deel uitmaakt van het Koninklijk Besluit. En die vat eigenlijk aan met het stellen, wat zijn nu die principes van de farmaceutische zorg? Les principes des soins pharmaceutiques tels que décrits sous le point 7 du guide des bonnes pratiques, c'est que ces soins doivent être centrés sur le patient. Le but de ces soins pharmaceutiques, c'est de promouvoir la santé et prévenir la maladie. Il ne s'agit pas seulement d'initier, mais également de suivre et d'évaluer les traitements médicamenteux afin d'en assurer l'efficacité et la sécurité. Le but est également d'obtenir des résultats thérapeutiques positifs pour des coûts réalistes. Ces soins pharmaceutiques doivent s'appuyer... De nouveau, les mauvais points. Excusez-moi, pas évident. Doivent s'appuyer sur des formations de base et continuées adéquates et ils doivent être organisés en concertation avec les autres prestataires de soins. Donc j'ai ici quand même 4 éléments clés qui entourent ces soins pharmaceutiques: l'efficacité, la sécurité, le budget raisonnable et la concertation multidisciplinaire. De basisfarmaceutische zorg, wat is dat dan? Dat zijn eigenlijk de handelingen die de apotheker bij elke aflevering voor elke patiënt, ongeacht of het nu een voorschriftplichtig of een niet voorschriftplichtig geneesmiddel is, die hij gaat stellen. En die omvatten eigenlijk 5 niveaus. In volgorde staan ze genoteerd. Het onthalen en de administratieve controle, validatie van de vraag, verstrekking of niet verstrekking, ik ga er straks nog even op ingaan, informatie en advies, de registratie, waar een waardevol element komt voor de andere zorgverstrekkers, en de medicatiebegeleiding. L'accueil et le contrôle administratif. En tant que juriste, j'étais vraiment très étonnée de retrouver dans un texte législatif la phrase suivante: les patients sont accueillis dans un climat chaleureux et de confiance. On se croit être dans la déontologie, mais on est en plein dans la législation. C'est l'accueil, bien évidemment, le contrôle administratif,
Très important aussi, qui est-ce que j'ai devant moi? Est-ce que c'est bien mon patient ou est-ce que c'est son mandataire? Et si c'est un mandataire, est-ce qu'il a bien le droit de représenter mon patient? C'est le premier contrôle de ces soins de base qui sont donnés. Vervolgens gaat die apotheker de vraag moeten valideren. En dan is het belangrijk om te weten of er al een andere zorgverstrekker is tussengekomen. Is het een niet voorschriftplichtig geneesmiddel, dan is hij werkelijk het eerste contact van de patiënt met de gezondheidszorg. Dan moet hij de vraag van de patiënt gaan analyseren, gaan adviseren. Hij gaat die patiënt moeten adviseren en hij gaat een handeling moeten stellen. Hij gaat moeten afleveren of hij gaat moeten beslissen om niet af te leveren. Kan een even belangrijk advies zijn. En op dat niveau komt dan waarschijnlijk het multidisciplinaire weer tot uiting. Want in de grenzen van zijn deskundigheid moet hij uiteraard blijven. En het kan dan perfect mogelijk zijn dat hij gaat moeten doorverwijzen naar een andere zorgverstrekker. Gaat het om een voorgeschreven geneesmiddel, is zijn rol uiteraard heel anders. Op dat ogenblik krijgt hij het voorschrift, moet hij rekening houden met de therapeutische vrijheid van de arts, maar moet hij dat voorschrift uiteraard kritisch bekijken. En daar heeft hij informatie soms waarover de arts totaal niet beschikt. Bijvoorbeeld de geneesmiddelenhistoriek, waaruit hij een interactie kan afleiden die de arts moeilijker had kunnen vaststellen. Zijn er daarbij problemen? Opnieuw multidisciplinair zal hij moeten de arts gaan contacteren. Le troisième élément, c'est la dispensation et les informations et conseils. Il doit toujours veiller à ce que le patient est en mesure de prendre son médicament en sécurité, d'une façon efficace. Donc il doit bien expliquer comment l'utiliser. Est-ce qu'il y a des précautions particulières à prendre en compte et est-ce qu'il y a éventuellement des effets indésirables. L'information qu'il donne doit être, toujours selon le texte du guide des bonnes pratiques, simple, clair et adapté à la personne qu'il a en face de lui. Vervolgens gaat hij dan over tot registratie van de verrichting. Uiteraard moet hij daarvoor de toestemming hebben van de patiënt, maar zo hij die heeft, kan hij of moet hij zelfs alle administratieve gegevens, maar ook, en dat is denk ik het belangrijkste, de geneesmiddelenhistoriek van de patiënt aanvullen in het farmaceutisch dossier. Ik maak even een klein zijsprongetje naar de patiëntenrechten, naar de privacywetgeving. Wanneer wij als de zorgbeoefenaar gaat registreren, dan moet hij uiteraard, of mag hij uiteraard niet meer registreren dan gaat nodig zijn om het doel van goede gezondheidszorgverlening te bereiken. Want anders zit men dus op dat spanningsveld met de patiëntenrechten en de privacybescherming. La dernière étape des soins de base, avant d'arriver au suivi des soins pharmaceutiques, c'est l'accompagnement de la médication. Et là, on va tout doucement vers le deuxième niveau, vers le suivi des soins pharmaceutiques. Si le patient a une pathologie spécifique, a une utilisation des médicaments peut-être à problème ou spécifique, le pharmacien peut, avec l'accord du patient et éventuellement du médecin, il peut rentrer dans ce deuxième niveau de soins et passer à un accompagnement bien personnalisé de ce patient. De voortgezette farmaceutische zorg, ik zei het dus echt individueel op die patiënt gericht. Men gaat eigenlijk de problemen die hij heeft op vlak van geneesmiddelengebruik of gebonden aan zijn ziektebeeld, men gaat die identificeren, uiteraard met akkoord van de arts en van de patiënt en vaak kan het niet anders dan samen met de arts, om te proberen een evaluatie te maken van het verwachtingspatroon van de patiënt, van wat volgens de zorgbeoefenaars de beste aanpak is voor die patiënt, om een plan te gaan uitwerken en, veel belangrijker nog, dat plan dan te gaan opvolgen en eventueel bij te sturen om tot de gewenste resultaten te bekomen. Pour le pharmacien hospitalier, on va retrouver dans la législation les mêmes principes d'efficacité, sécurité, budget raisonnable et multidisciplinarité, mais plutôt sous la notion de la pharmacie clinique telle que décrite sous l'article 9 de l'arrêté royal du 4 mars 1991.
Les activités cliniques du pharmacien hospitalier ont pour but un usage aussi efficace, aussi sûr et aussi économique que possible des médicaments, et ce dans l'intérêt tant du patient que de la société. Als we dan onze vraag stellen, is er dan geen multidisciplinariteit voorzien in die definitie? Niet onmiddellijk in de definitie, maar wel in de onmiddellijk daaropvolgende bepalingen die gaan zeggen wat nu de specifieke taken zijn die de wetgever dan toevertrouwt aan die ziekenhuisapotheker. En dan gaan we zien dat die altijd, elke taak heeft een multidisciplinaire inslag. Gaat het over het toedienen van geneesmiddelen aan de patiënten, dan zien we dat de wetgever, de ziekenhuisapotheker, heeft opgelegd om praktische aanbevelingen te doen aan het verplegend personeel, zowel over de toediening als over het veilig gebruik van geneesmiddelen. Gaat het over farmacovigilantie, dan gaan we zien dat de wetgever heeft gezegd dat hij dat moet doen in samenwerking met het medisch korps. Gaat het om gezondheidsbegeleiding van de patiënt, zowel als hij nog gehospitaliseerd is als op het ogenblik dat hij het ziekenhuis moet verlaten. Ook daar zegt de wetgever, samen met het verplegend korps, samen met het verplegend personeel, samen met het medisch korps. Deux autres tâches imposées aux pharmaciens hospitaliers qui illustre bien cette demande de concertation disciplinaire, c'est le fait qu'on a demandé d'intégrer le pharmacien hospitalier aux équipes multidisciplinaires. Et on a également donné la tâche aux pharmaciens hospitaliers d'aller donner les informations pharmacologiques aussi bien au corps médical qu'au personnel infirmier. J'ai encore noté l'article 24 qui parle, je n'ai malheureusement pas le temps d'en parler longtemps, mais qui parle de l'obligation de créer un comité médico-pharmaceutique dans chaque hôpital. Là, on est en plein dans la multidisciplinarité, mais également dans l'usage économique du médicament. De patiënt, ik heb er al iets over gezegd, dus dat recht op multidisciplinair overleg, zeer belangrijk. Maar een ander recht wil ik toch ook, en ik heb het in het vet gezet, even aanhalen, dat is het recht op die vrije keuze. En daar kunnen we op bepaalde momenten misschien een spanningsveld hebben. Wanneer dat we gaan zeer multidisciplinair samenwerken, is het uiteraard belangrijk dat die patiënt weet wie allemaal als zorgverstrekker betrokken is bij zijn zorg. Dus daar kan een spanningsveld over ontstaan, waar misschien ook in de toekomstige wetgeving de nodige aandacht gaat moeten aan verleend worden. Een ander mogelijk spanningsveld zie ik in dat patiëntendossier. Dus we hebben nu al het farmaceutisch dossier op niveau van de apotheek. De bedoeling is blijkbaar om naar een elektronisch patiëntendossier te gaan waar alle zorgverstrekkers toegang in zouden hebben, waar ook de patiënt zelf toegang zou kunnen hebben. Daar moeten we natuurlijk zeer goed gaan kijken naar de proportionaliteit om toch niet de bescherming van de persoonlijke levenssfeer van de patiënt aan te tasten. Pour finir, je souhaiterais encore dire un petit mot sur la concertation médico-pharmaceutique, non seulement parce qu'il y a un arrêté royal de 2015 qui organise cette concertation, mais également parce que c'est une concertation pour laquelle le législateur a déjà prévu un budget, ce qui n'est pas le cas pour toutes les formes de concertation qu'on développe dans la pratique. Het medisch-farmaceutisch overleg... Het medisch-farmaceutisch overleg is eigenlijk bedoeld om op lokaal niveau artsen en apothekers te gaan samenbrengen, zodanig dat zij voor wat betreft het rationeel voorschrijven en het gebruik van de geneesmiddelen elkaars rol goed kunnen gaan afbakenen. Dit is denk ik in dit gezelschap een zeer mooi voorbeeld, omdat dat niet alleen gaat over apotheker en arts, maar dat daar ook ziekenhuisapothekers, ziekenhuisartsen kunnen bij betrokken worden. Het is dus een multidisciplinair gebeuren dat daarboven uitgaat van de problemen die men in de praktijk ziet met de eigen patiënten, om daar dan vervolgens over te overleggen, oplossingen uit te werken en desbetreffend aanbevelingen te doen die misschien ook een nuttige informatie kunnen zijn voor de wetgever, voor de wijzigingen die we in de toekomst als zorgberoeper graag zouden uitgevoerd zien. Bijna laatste slide over de
sur la législation future. Est-ce que dans la législation future, on aura encore ces notions de soins pharmaceutiques, de multidisciplinarité? À mon avis, il suffit de regarder la note stratégique de l'SPF Santé publique. Quand on parle du pharmacien hospitalier, on lit « La pharmacie clinique vise à assurer des soins pharmaceutiques justifiés et axés sur le patient, dans le cadre desquels l'efficience, l'efficacité et la sécurité de la pharmacothérapie sont optimisées par une équipe de soins pluridisciplinaire et dans le cadre d'une politique globale de soins. » Kijken we naar de hervormingen die men voornemens is door te voeren aan het Koninklijk Besluit nummer 78 en die men uitvoerig kan bestuderen op de website van de FOD Volksgezondheid, dan lezen we ook daar interdisciplinaire gezondheidszorg die met competente gezondheidszorgbeoefenaars erop is gericht kwaliteitsvolle zorg aan te bieden aan de patiënt, op maat van de patiënt en met de patiënt. Si je peux conclure, il me semble que c'est clair que notre législation actuelle a déjà vraiment tous les éléments pour permettre aux praticiens de travailler autour de ce concept de soins pharmaceutiques. Et si je regarde les réformes, les opportunités sont encore élargies et je crois que vous avez plein de choses, plein de possibilités pour vraiment vous axer sur ces soins pharmaceutiques et dans un cadre multidisciplinaire. Je vous remercie.